Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor taal en communicatie. En daarom is uitgenodigd en nog gekomen. Met wie heb ik het genoegen? Met Rogier de Jong. Dag Rogier. Hallo. Ja, welkom. Leuk om hier te zijn. Ja, ik vind het ook leuk dat je gekomen bent, Ja. want je bent ook een heel druk persoon. Maar Rogier, waar ben je geboren en wat heb je zo in je leven gedaan? Nou, even heel kort in vogelvlucht, Jan. Ik ben geboren in 1952 in Groningen. Gaat niks boven Groningen? Inderdaad, maar dan ook echt niks. Want dan heb je een luide plons, dat weet je. Ja. Ons, ja. Daarna ben ik orthopedagogiek gaan studeren in Groningen. Ik heb ook een tijdje als orthopedagoog gewerkt. Maar ik miste toch in dat werk mijn hang en mijn bevlogenheid voor taal en communicatie. En heb toen een carrière switch gemaakt, schik niet naar de reclamesector. En ben de rest van mijn leven copywriter geweest. Oh, en waar heb je dat zoal gedaan? Ik heb gewerkt van huis uit op mijn eigen kantoor. Ik had kantoor aan huis. En voor verschillende klanten. In het Zwolse, maar ook wel in Nederland. En dat heb ik gedaan tot ongeveer mijn 60ste. En toen ben ik ermee gestopt. En hebben mijn vrouw en ik besloten om naar Zeeland te verhuizen. Oh, en waarom Aardenburg? Nou, ik zal je vertellen. Mijn vrouw is eigenlijk afkomstig van over de grens. In België? Ja, ze is geboren in Adegem. Daar komt ze vandaan. En hoewel ze een Nederlands paspoort heeft, woont haar familie nog in Maldegem en omstreken. Ah ja. Dus het leek ons een goed idee om in Zeeuws-Vlaanderen neer te strijken. En toen werd het Aardenburg. En waarom Aardenburg? Nou Jan, dat is eigenlijk toeval. We hebben eerst uitvoerig gekeken in Groene. En daar konden we toen eigenlijk niks vinden wat we leuk vonden. En tijdens een fietstocht stuitten we eigenlijk op het huis waar we nu wonen wat te koop stond. Ah ja. En nou, dat werd het. Dus sinds hoeveel jaar woon je nu dus in Aardenburg? Nou, we wonen er sinds 2016, dus nu 5 jaar. Ah ja. 5,5 en daarvoor een paar jaar verbouwd. En je bent daar behoorlijk ingeburgerd, want je bent de officiële stadsdichter van Aardenburg. Ja, sinds 2 jaar. Ja. Ja, en je bent ook lid van de stadsraad. Ik ben ook lid van de stadsraad. Ja, en goed bezig, want ik zie je in de PZC staan. Ik heb op de website gekeken. Maar er is iets heel bijzonders aan de hand in Aardenburg in 2022. 22, ja, dit jaar al. Ja, want het is 350 jaar geleden. Vertel. Ja, nou ja, ik weet niet of de kijkers het allemaal scherp hebben. Misschien wel, misschien niet. Maar ooit was Nederland een republiek en geen koninkrijk. Verenigde 7 provincies. Ja, de Republiek der 7 Verenigde Nederlanden. We hadden in 1648 eindelijk vrede met Spanje. Door de Vrede van Münster. Door de Vrede van Münster. Dus de noordelijke Nederlanden hadden zich ontworsteld aan het Spaanse Rijk. Ja. Wij waren de Staatsen, Staten-Generaal. En we kregen eigenlijk nauwelijks tijd om op verhaal te komen. Want hoewel we stinkend rijk werden door de slavenhandel, door de handel in huiden en hout op Scandinavië, specerijen in het Verre Oosten, vonden onze buren dat maar niks. Dus dat was de Gouden Eeuw. Toen, Ja, de Gouden Eeuw, Rembrandt, Vermeer. met die schilders en zo. Ja. Zouden ze gewoon jaloers geweest zijn, denk je niet? Voor een deel, het irriteerde de Fransen mateloos. Ook gezien het stadhouderloze tijdperk, waarin ze dachten een makkie aan ons te hebben, dat we zoveel verdienden. Dan had je de Franse zonnekoning, Lodewijk XIV, die had al veel langer zijn oog laten vallen op de noordelijke Nederlanden. En die smeedde een alliantie met 2 Duitse rijken, want Duitsland was toen nog geen eenheidsstaat. Hij smeedde een alliantie met de bisschop van Münster, Bommer Berend, Bernhard van Galen, en met de keurvorst van Keulen, Maximiliaan Hendrik. Dus ze probeerden de republiek van 3 kanten in de tang te nemen. En daar staan we nog iets bij van een geschiedenisles. Ja. Het volk was radeloos. Het volk was radeloos. Nee, de regering was radeloos. Oh ja. Het volk redeloos en het land reddeloos. Reddeloos, Ja, zo dat was was het. het. Ja. Ik moest er Ja, even over sorry. nadenken, Jan. Ja, sorry dat ik jou over verkeerde dingen, maar dat geeft Nee. niet, want je hebt het goed Maakt niet gecorrigeerd. uit, ja. Maar iets heel speciaal van Aardenburg, dat is natuurlijk de berenning noemen ze dat. Ja, En we zien hier een prachtig schilderij. ja, Misschien dat je dat even toe wilt lichten met... ja. Dit is ik denk dat we, verderop zien we een tekstbordje van de schilder. Maar dit is de naam van de schilder, maar dit is eigenlijk het enige echte schilderij
wat we hebben van de berenning. En we zien hier de Marquise de Nancré, die in opdracht van Lodewijk XIV probeerde Aardenburg te veroveren. Oh ja. In 1672? 26 juni 1672. Oh ja. En hoeveel mensen waren daarbij betrokken wat betreft de Fransen? Als je het niet erg vindt, wilde ik daar straks op terugkomen. Als we nou naar de volgende dia gaan, dan kunnen we even nog iets vertellen over het rampjaar. Hier zien we nog de Marquise de Nancré. Die was dus in Franse dienst van Lodewijk XIV en die zou eventjes... over Aardenburg heen lopen. Ja. Maar ik wil eerst vertellen hoe het met de Republiek afliep. Als we dan even verder kijken naar het volgende plaatje. Dan zien we hier Bernard van Galen, de bisschop van Münster, bommenberend. Die Groningen en een deel van Overijssel probeerde te belegeren. Ah ja. En de volgende boosdoener is Maximiliaan Hendrik, de keurvorst van Keulen. Deze twee hadden een gemeen verbond gesloten met Lodewijk XIV en met de Engelsen om Nederland in de tang te nemen. Nou, dan gaan we naar het volgende plaatje. Maar, zoals het ook in de Tweede Wereldoorlog ging, de kansen keren. Misschien dat je wel kan zeggen dat door de strijd tegen het water Nederlanders van de duivel niet bang waren en nog steeds niet zijn. Bovendien was er een stadhouderloos tijdperk. We hadden 2 raadspensionarissen. De gebroeders de Wit. En die hebben geïnvesteerd in de vloot ten koste van de infanterie, van het landleger. Van het landleger, ja. Hier zien we Michiel de Ruiter uit Vlissingen. Oh ja. Die kon ervan profiteren en het lukte hem om de blokkade van de Engelsen in de slag bij Solbay, het volgende plaatje, te doorbreken. Oh ja. Dus van die kant was het gevaar geweken. Dus de Engelsen die werden verslagen. Ja. Hè, en die hadden natuurlijk grote belangen bij de open vaart naar de Scandinavische landen, naar het Verre Oosten. En de slavernij. En de slavernij. Ja. Want dat was een van de geldmachines. Ja, om oneerbiedig te zeggen, maar zo bedoel ik het niet. Nee, maar er is natuurlijk vrede gesloten met de Engelsen en de historische ins en outs daarvan, dat voert nu te ver. Ja. Maar dan hebben we het over Suriname, New York en allerlei andere dingen. Nieuw-Amsterdam, de kolonie. Maar dat voert nu te ver. Gaan we naar het volgende plaatje. Ook in het oosten keerden de kansen. Niet alleen door Michiel de Ruiter op zee. Maar hier zien we, in een reenactment, zien we Karel van Rabenhout. Een Duitse huurling die in opdracht van de Republiek Bernhard van Münster en de keurvorst van Keulen versloeg. Oh. Gedeeltelijk militair, gedeeltelijk door het land onder water te zetten. Een oud beproefd Nederlands middel. Waardoor alle strijdgroepen vastliepen in de modder. Oh, en dat was dan in noordoosten van Nederland. Dus Groningen, Friesland. Drenthe. Drenthe ook nog erbij. Drenthe, tot en met Gelderland, Overijssel, Gelderland. Ja. Nou, dan gaan we naar het zuiden, naar het volgende plaatje. En dan komen we weer terug bij de berenning. We komen nu bij Aardenburg. Oh ja. De zonnekoning, die dus die gemene alliantie had gesloten met de keurvorsten van Keulen en de bisschop van Münster, die had zijn oog laten vallen op Noord-Nederland. Hij vond het niks dat kleine protestantse landje, in zijn ogen wat we nu een soort kalifaat zouden noemen, een soort IS-kalifaat. Daar komt het eigenlijk op neer. Daar komt het eigenlijk op neer, ja. Ketters. Rebellen, die ook nog stinkend rijk werden. Hij vond het ook niks. Hij wilde bovendien de toegang tot Antwerpen via de Schelde. Oh ja. Dus zijn doel was de Scheldekust. Hij had gehoord dat uit bezuinigingsoverwegingen de vesting Aardenburg, dat het grootste deel van het garnizoen was weggetrokken. Oh, vanwege bezuinigingen. De gebroeders de Wit dachten, dus niet van strategisch belang. En dat is het. Ja. Dus de Nancré die trok in het holst van de nacht met naar schatting 7000 manschappen op naar Aardenburg. Om de vesting stormerhand te belegeren en in te nemen. En die vlieger ging dus even niet op. Oh. Want, net als in Asterix en Obelix. ja, dan kun je het mee vergelijken, ja. Er waren toch nog wat manschappen achtergebleven in Aardenburg. En 300 burgers. Er was nog dan moet ik even spieken, ook nog een vaandrig, Elias Beekman, en een commandant Albert Spindler. Die waren nog achtergebleven. Of die kwamen aangesneld vanuit... Maar die waren dus in dienst van de 7 Verenigde Provincies? Ja. Van de Staten-Generaal? Soms als huurling, freelancers, ja. en soms in dienst.
Oh ja. Dat was in die tijd niet helemaal duidelijk. Nee. Goed. Er moest natuurlijk iets gebeuren toen die 7000 manschappen eraan kwamen. En of het nou mythologie is of geschiedenis, in elk geval de aandacht gaat uit naar een Aardenburgse huisvrouw, Margaretha Sandra, die eigenlijk wordt gezien als de aanjager van de verdediging. Ja. Waar ze heeft gewoond in Aardenburg is mij niet helemaal duidelijk, maar ze stookte naast haar huis een groot vuur. Potten en pannen en noem maar op werd omgesmeed tot munitie. Ja. En ze kapte samen met andere kanonskogels uit straatstenen, kinderkopjes, kasseien. Kinderen brachten die naar de wallen, waar ze vervolgens werden afgeschoten op de aanvallers. Bovendien moest iedereen in de vesting zich verkleden als militair. Kinderen ook. En Kinderen, iedereen. dus ze dachten van, er zit zo'n overmacht aan, Ja, aan het leger van... psychologische oorlogvoering. Ah ja, toen al. Ja. En daar kwam de echte oorlogvoering bij. Dus om een lang verhaal kort, na 2 nachtelijke aanvallen op 26 juni en 27 juni 1672 waren er naar schatting evenveel Fransen gedood als er aan burgers in de vesting zaten. Bovendien hadden de burgers van Aardenburg en de paar militairen die er nog waren, 600 Fransen gevangen genomen, krijgsgevangen. Maar hoe is dat nou mogelijk dan? Waren ze niet gemotiveerd, die aanvallers? Die hebben zich overgegeven. Oh, Die deden het in hun broek. ja, Die hadden geen zin om te sneuvelen voor een verloren zaak. nee. Dus die marcheerden waarschijnlijk de vesting binnen. Ja, ik ben er niet bij geweest. Maar die marcheerden waarschijnlijk met hun handen omhoog of met een witte vlag de vesting binnen. Werden opgesloten in Sint-Baaf. En het leuke is dat net als in Asterix er aan de Aardenburgse kant niet 1 persoon is gesneuveld. Hoe is het mogelijk, zeg? Ja, hè? Nou, dat noem ik een huzarenstukje. Ja, dat is echt een huzarenstuk. Ja. En daarom herdenken wij dat Ja. in 2022. Ja, want dan is het 350 50 jaar jaar geleden, geleden, ja. 1672. Ja. En het is eigenlijk door de geschiedenis heen voortdurend herdacht. Ah ja, Eigenlijk vanaf de 18e eeuw. ah ja, Nu is het om de 50 jaar, dan is het om de 100 jaar, maar het wordt steeds herdacht. ah ja. En dat is natuurlijk heel bijzonder, want ook al was Aardenburg strategisch niet echt van betekenis en heeft de overwinning op de Fransen voor de redding van het land in het rampjaar ook eigenlijk helemaal niets betekend. Maar het is natuurlijk wel heel erg apart dat zoiets is gebeurd in die tijd. Heel bijzonder, Ja. ja. Dus daar zijn we mogen trots op zijn. Ja. En we hadden... Maar even over deze Ja. dingen, hè? Want wat ik zie daar, de Sint-Baafs natuurlijk. Ja. En de mooie wallen eromheen. Ja. Maar die zijn op een gegeven moment geslecht, begrijp ik, hè? Ja, nog even. We zien dus hier de Fransen optrekken vanuit Ja. Smedekersbrugge. Dus dat is als je vanuit Aardenburg, laten we zeggen, richting Ede gaat, Ja. dan kom je langs Smedekersbrugge. Dus Oh, ze ja. kwamen echt vanuit het zuiden. Vanuit wat we nu België noemen. Dat, Oh, ja. dat was nog steeds Spaans Vlaanderen. Ah ja. Trokken ze Staats-Vlaanderen binnen. Maar dat is dus niet gelukt. Ze hebben de Scheldenoot gehaald. Hier zien we Margaretha Sandra. Er is een... Dat is dus die huisvrouw die huisvrouw- alles mobiliseerde om iedereen... Om de in stad te plek- redden, ja. Ja. De ijzeren Kenau, de ijzeren heldin van Aardenburg. Oh, ja. Ze is hier vereeuwigd in een prachtig cubistisch beeld. En ik sta met mijn handen gekruist op een kanon. Sta ik vol bewondering naar haar te kijken. Ah ja. Zo van, daar zouden we meer van moeten hebben. Ah ja. Niet speciaal van dat soort vrouwen, maar ook van dat soort mannen. Ja. Iemand die zo gaat voor iemand die ook niet bang is om te buigen voor het kwaad. Ja. Voor de angst. Ja. Je kunt er van alles in lezen. Ook, Ja. En van wie is dit kunstwerk? Ja, daar heb ik naar gezocht. En ik moet je tot mijn schande bekennen dat ik de naam van de kunstenaar even niet paraat heb. Oh nee. Maar dat komt dan wel, want er zijn natuurlijk allerlei activiteiten Ja, in 2022. daar gaan we nu even naartoe. Ja. De Stadsraad is degene die het herdenkingsjaar organiseert. En de Stadsraad doet dat samen met partners in Aardenburg. Ah ja. Er zijn allerlei activiteiten gepland door het hele jaar heen. Bijvoorbeeld in maart, in mei, van mei tot september, juni, juli, uiteindelijk tot oktober. Dat doen aan mee de tennisvereniging Chef, de Golfslag, dat is de activiteitenafdeling van de doopsgezinde gemeente in Aardenburg. Fabula Roso theaterproducties, het gidsenteam van Aardenburg, de KMAF, de fanfare. Ja, die hebben een keer hier aan tafel gehad. Leuk. Ja, leuk. Ze zijn Ja, gedreven. fanfare, ja. Ja,
Het jongerenkoor, het boogschuttersgilde Sint-Sebastiaan, wij als Stadsraad, basisschool op Dreef. Ja. En dan nog de Bridgevereniging en de Vogelvereniging. Eigenlijk doet iedereen vanuit zijn eigen discipline mee aan de herdenking door een activiteit te organiseren die, laten we zeggen, toch wel een soort link heeft, inhoudelijke link, met het thema van de berenning. Oh ja. Leuk is om daarbij te noemen dat we hebben in Aardenburg een prachtige winkel. We hebben meer prachtige winkels. Maar één daarvan is Casa Portiera, Ja. ABC. Dat is een antiquariaat boekhandel in een kunstgalerie annex literair podium. Ja, ik ken het, want ik ben er wel eens geweest. Leuk. Ja. Ja. En die gaan op 22 mei een Poetry Slam organiseren. En moet je even uitleggen voor de kijkers wat dat is. Ja, een Poetry Slam is eigenlijk een van de jongste loten aan de stam van de dichtkunst. Het is een soort rap. Het is een soort rap. Het is jonge dichters veelal. Dragen met passie en met luide stem een gedicht voor een publiek. Maar niet in hun eentje. Er zijn er nog 1 of 2 bij. Ah ja. En hoe harder het publiek klapt, hoe groter, dan heb je gewonnen. Dus voor wie het publiek het hardst klapt, die heeft de slam gewonnen. Oh ja. Slam, vergelijken met een Grand Slam in de tennissport. Een wedstrijd, een dichtwedstrijd. Ja. En het leuke hiervan ook is dat we, voordat we op dat veldje daarachter die slam doen. Oh, dat is daar gelokaliseerd. Ja, dat is een soort open plekje in het bos aan het Verloren Kostje. En voor die tijd vertrekt er een lange stoet van Casa Portiera hier naartoe. Een optocht. Gekostumeerd? Nee, niet gekostumeerd, maar wel een lawaai-optocht. Waarbij Oh, potten en patten. pollepels op pannen, Zoals toen. zoals toen, om haar te eren. Ah, mooi. En zijn er nog meer activiteiten samen met het museum of zo? Ja, even kijken. Het museum organiseert van 15 juni tot 15 september het nieuwe museum, wat dus binnenkort open gaat, een tentoonstelling. Ah, ja. Over de berenning, over het rampjaar en over de berenning. Op 1 juli is er in de tuin van de Sint-Waafkerk een openluchtspel musical. Kinderen. Dan is er op 4 juni... Ja, ik ga nu een beetje door de kalender heen en Ja, weer. maar heel goed, want dan weten de kijkers in ieder geval nou al dat het gaat gebeuren. Precies. Op 4 juni is er rommel en historische markt op het Kaaiplein. Van mei tot september zijn er geleide wandelingen van het gidsenteam. En worden de lespakketten uitgereikt aan school. Mooi. Zeg, ik heb nog 1 vraag. Ja. Je had het over een schilderij. Ja. En dat schilderij dat hangt in het bolwerk, hè? Dacht ik in. Ja, dat is een schilderij wat we een paar keer hebben zien langskomen. Ja. Dat is het schilderij van de berenning. Die hangt, het origineel hangt In het trappenhuis van het bolwerk bolwerk in in IJsendijk. IJsendijk. Ja. Ja. En de Aardenburgers zeggen vanuit hun passie, en misschien ook wel vanuit een soort, ja, hoe moet je dat zeggen, chauvinisme, waar ik niks tegen heb hoor. Tuurlijk Kan niet. heel gezond zijn. Joh, breng dat schilderij thuis. Ja. Kom, Laat het naar Aardenburg komen. Ja. Ja, wij Met gaan daar deze- niet over. We kunnen het alleen maar vragen. Tuurlijk. Maar wat zou dat mooi zijn als dat zou lukken. Ja. Nou, als stadsdichter heb ik ook nog over 1672. Ja, zullen we daar besluiten? Stadsgedicht Want geschreven. volgens mij hebben we er 18 op de website staan, klopt hè? Ja, Ja, ik heb ze allemaal gelezen. Ja. Geweldig joh. ja, dank je. Ja. Nou, is nou het podium voor jou om eventjes voor te dragen wat de kijkers ook zien op het scherm. Ja. Nauwelijks bekomen van de Spaanse furie moest de natie zich nogmaals verweren. Nu tegen jaloerse buren die het kabouterlandje een les kwamen leren. In het noorden de Duitser, in het zuiden de Fransman, terwijl het perfide Albion de wateren koos. Een bloedig spoor was hun straf voor het land dat zich een gouden eeuw bij elkaar had geroofd. In Aardenburg was er een dappere vrouw die niet voor het onheil wenste te buigen. Margaretha Sandra was haar naam, onthoud dat. Zij was dat wijf dat niet wilde kruipen. Als een ijzeren kenau smeden ze dood en verderf en liet de vijand gebutst afdruipen. Geweldig. Ja, ik zou zeggen applaus. Heel goed. Applaus voor Margaretha. Ja, en voor jou natuurlijk. Dank je. Rogier, zullen we het daarbij besluiten? Of zeg je van, kijk even op die website, weet je wel, van de Stadsraad. Ja, de berenning heeft een eigen Facebookpagina. Ah. Als je in het zoekvakje intikt berenning Aardenburg, dan kom je er vanzelf. En op de website www.stadsraadaardenburg.nl hebben we een menuoptie berenning. En daar staat ook heel veel op. Nou,
mag ik je van harte succes wensen. Graag gedaan. Met de berenning. En ik kom zeker een keer langs om te kijken wat jullie er allemaal van maken. Doe dat. Het is ook nog Kunstenfestival in 2022. Oh ja. Ja. Het loopt een beetje parallel. Dus het is mij nog niet duidelijk welke activiteiten er doorheen lopen. Maar waar we kunnen samenwerken, zullen we samenwerken. Nou, ik vind het geweldig. Prima. Dat een stad net als Aardenburg zo zich inzet om iedereen de historie bij te brengen. Want dat is toch heel belangrijk in het leven, denk ik. Om de geschiedenis. Die geschiedenis die ligt daar ook op straat, hè? Ja. Vanaf de Romeinen tot en met de Tweede Wereldoorlog. Ja, prachtig joh. Ik heb er ook een keer in mijn eentje op pad met Adrie de Kraker gemaakt. En zoals ik al zei, de fanfare is een keer langs geweest. En ik heb ook een keer met, dat is Middelburg, hè, was een keer mee samen. Ja, vlak over de grens. Ja, Ja. ook een heel mooi programma is dat toen geweest. Klopt, ja. Goed, nou nogmaals veel succes. Dan ga ik nu de kijkers bedanken. Prima. Nou beste kijkers, dit was weer Passie voor taal en communicatie. Met de berenning van Aardenburg. Toch ook wel centraal in de aflevering. En nou, doet u genot mee. En veel kijkplezier. Oké? Oké. Zullen we erop posten? We toosten erop, Jan. Ja. Op het nieuwe jaar. Op het nieuwe jaar, geweldig.